De vlaggen stiert justerjon op de Tour van Oudenboorn. Voor een ouderwetse huldiging van retriekampioen Jorrit Bergsma. Tegeer met zijn toekomstige vrouw Heather Richardson wordt hij op een belslieder terug het dorp rijden. Muziek van Concordia de Efteron. En ook de jeugd van ijsclub de Penguins. Dat Jorrit zijn eerste streken op het ijs zette, rint mei. De rit eindigt op het dorpsplein. En het liek het wel of stenen alle 1500 inwoners van Oudenboorn daar. Chaotisch en spontaan zal het deze huldiging hem het best omschreeuwen. Jorrit die wordt vanzelfs erop, daar erelid van de plaatselijke ijsclub. En tal van mensen komen aan het beurt. Geweldig gefeliciteerd met jouw prestatie. Als jongen een stukje. En ik al rijdt het on wij terug. Dit weer naar alle huldigingen. In Assen, Den Haag en op het Jereveen. IJs wel het hoogtepunt. Ja, dit is wel het mooiste. Hier in eigen dorp en zoveel mensen al ervoor en al je bekend. En desondanks het wetter toch zoveel mensen hier in het dorp. Dus ja, dat is hartstikke mooi. Yeah, this is great. You know, we don't have anything like this in America, so it's awesome that everyone's out here supporting Jorrit. Did you expect this? No, actually I didn't. I thought it would be a lot smaller, but there's so many people here and it's awesome.